Nou, we staan hier bij het karpetje in hier. En nou, hoeveel mensen doe je hier ongeveer om mij? Nou, we hadden 124 deelnamen en we hadden ongeveer 140 bussen die je kan halen. Dat is een mooi soortje. En hier organiseren dit gewoon ieder jaar? Ja, klopt. We hebben een speciale kapitploeg. Er zit zo'n man in, daar wij van onder. En nou, dat is elke jaar al iets skalig, maar dan met 50 bussen meestal. En deze is een reunie, want er bestaat 50 hier, dit hier, om en bij de 50 hier. En we zijn een bakken een keer groot om. Want die wien dwarfje, daar is ik nooit wat te beleven. En we zijn zo goed als even wat dwarwerpenkaart hebben. Er is nog een aparte commissie, een reuniecommissie. Die had 380 mensen benaderen. Zo vier dat we waarom kunnen gaan we mensen benaderen. En ja, daar komen we maar eens op. Om die We zijn heel tof, maar we hadden meest naar gevonden. En nou, voor een heel periode heb ik bericht waar we waarom kregen. Ik ga hier van ja, de organisatie, dat is dit hier voor 24 keer meedost. En ja, als alle 24 keer ja, gewoon alles heel hoog? Ik ga alles heel houden, maar ik ga één keer toen die heb ik in glas gezet en toen had ik alleen maar de mannen zijn maken en dan koek ik de meisjes net meer. Dus, maar ja, die telt wel natuurlijk. Hè? Dus, ja. Als er een lid op een bal? Ik had er een lid op, hè? Dus dat loopt goed. Ja, dan kan altijd nog wat beter. Hè? En ja, 24 uur, of bijna 24 uur, dat is een heel skoft. En daar verwachten ze natuurlijk van hier ook weer bieden werden. Nou ja, dat is jubileum dan, hè? Dus ja, dan mogen we erbij zijn. Dan gaan we weer een mooi feestje. Dus, ja. Achter hem tegen als de jongens daarvoor naar de mal lost, hè? Nee, inderdaad, maar we zijn al wat ouder dan wie ze. Dus ja, ik denk dat het allemaal een beetje meevalt. Dus dan houden we alleen maar rekening mee. Verrassend dichtbij. RTV NOS.